Bij de arrestatie van een ouder ontstaan veel vragen en onzekerheden bij kinderen, familieleden en andere betrokkenen. Hoe ziet de gevangenis eruit? Wat gebeurt er bij het eerste bezoek? Op dit moment is er niemand aangesteld om de kinderen en ouders hierover informatie te geven. De gearresteerde vader of moeder heeft die mogelijkheid vaak ook niet. Om een handvat te bieden aan ouders en professionals heeft Expertisecentrum Kind samen met de penitentiaire inrichting Dordrecht een routekaart gemaakt. Welke foto's en teksten erin moesten komen hebben we laten bepalen door kinderen met een gedetineerde ouder. Gelukkig is er dan wel de mogelijkheid om af en toe een keer bij je vader op bezoek te komen. Maar ook dat is weer een super spannende ervaring. Want als kind sta je voor die hoge muren te kijken, dat gesloten systeem in. En je weet niet wat jou daar te wachten staat. Waarom is de routekaart gemaakt, Winnie? Nou, we hebben bij het expertisecentrum regelmatig vragen die gaan over hoe de gevangenis eruit ziet of hoe je detentie bespreekbaar maakt. En vanuit die gedachte is de routekaart ontstaan. En dat willen we vooral ook samen met ervaringsdeskundigen, zoals jullie bijvoorbeeld, doen. En wat wisten jullie van de gevangenis bij de arrestatie van je ouder? Er is nooit verteld dat hij gearresteerd was, maar op een gegeven moment word je ouder en leg je de puzzelstukjes bij elkaar. Ook door de wekelijkse bezoeken natuurlijk. Verder, je zag de bewakers, je wist dat er iets niet klopte als je naar de gevangenis ging. Toen mijn vader gearresteerd werd, wist ik natuurlijk wel dat het tot een veroordeling kon komen. Maar wat ik echt van de gevangenis moest verwachten, wist ik niet echt. Ik had vooral echt vragen van waar moet hij dan naartoe, voor hoe lang? Mag ik dan op bezoek en hoe vaak? En wordt hij daar wel goed verzorgd? Heeft hij daar goed eten? Dus eigenlijk vooral dat soort vragen waar ik op dat moment heel erg mee zat. Wat ik me goed herinner is dat jullie ook aangaven hoe je als kind de beveiligers hebt ervaren. En dat hebben we nu ook in de routekaart opgenomen. Wat vinden jullie ervan dat er nu zo'n routekaart is? Ik vind het een heel mooi initiatief. Ik denk dat het een hele goede toevoeging is. Als volwassene loop je al tegen heel veel vragen aan en weet je niet wat je moet verwachten. Laat staan hoe dat in de belevingswereld van een kind er aan toe gaat. En hopelijk kunnen we op deze manier een stukje onzekerheid en angst bij de kinderen wegnemen. Dat ze weten waar ze aan toe zijn. Ik denk dat het een eerste stap kan zijn, ook tussen gesprek van ouder en kind, hoe het er aan toe gaat in de gevangenis. Meestal weet de ouder die thuis is gebleven ook niet hoe en wat, dus het helpt hem of haar natuurlijk ook dan om een eerste indruk te krijgen. Daarnaast is het op bezoek te gaan in de gevangenis. Er hangt volgens mij nog wel een taboe op het onderwerp, dus zo'n routekaart kan wellicht een doorbreking zijn om dit onderwerp te bespreken ook. Het aardige is als dat kind hier dan op bezoek komt, dan kan die routekaart die hij thuis heeft kunnen bekijken, kan hij als hij hier binnenkomt de foto's herkennen die wij in de vorm van een soort expositie hier hebben opgehangen in het gebouw, in de route naar het bezoek toe. Zodat er een stukje extra herkenbaarheid voor dat kind is op het moment dat hij hier dat spannende bezoekmoment beleeft. Bovendien geeft de routekaart ons een tool in handen om met die gedetineerde in gesprek te gaan over wat betekent dat vaderschap nu voor jou en hoe zou het dan voor jouw kind zijn dat jij hier gedetineerd bent. En op die manier is het een soort hulpstuk om het gesprek over vaderschap en detentie handen en voeten te geven. We hebben samen afgesproken dat we eerlijk zouden vertellen dat papa in detentie zit. Het hoe en waarom hebben we in fases medegedeeld. Ik heb met de moeder afgesproken dat ze deels vertelt wat er gebeurd is en waarom papa in detentie zit. We hebben er samen voor gekozen om het de moeder te laten vertellen. Ik kon en wilde dit niet over de telefoon doen. Ik heb de moeder en mijn 2 zoons uitgenodigd voor bezoek. Dit was zowel spannend voor mij als voor de kinderen. Ik kon ze ook niet veel vertellen wat ze konden verwachten, omdat het ook mijn eerste bezoekmoment was in een gevangenis. Dit moesten ze zelf maar ervaren, samen met hun moeder. We zijn natuurlijk super trots op een heel mooi resultaat wat wij in samenwerking met het Expertisecentrum Kind, een fotografe, met kinderen zelf en de PI Dordrecht tot stand hebben kunnen brengen.
En wat geleid heeft tot gewoon een heel mooi hulpmiddel voor het kind en voor die gedetineerde ouder. Per dag hebben 25.000 kinderen in Nederland een ouder in detentie. Jouw routekaart is daarom geen overbodige luxe. Vanaf vandaag hebben alle penitentiaire inrichtingen in Nederland de flyer van de routekaart beschikbaar. En voor iedereen is de routekaart en de flyer te vinden in het Nederlands en Engels op de website van de Dienst Justitiële Inrichtingen en Expertisecentrum Kind. Print de flyer uit en deel hem direct met kinderen of met ouders. Zo kunnen we als volwassenen, of u nu professional of familie bent, de kinderen helpen bij de voorbereiding op een bezoek aan hun ouder in de gevangenis.